zijn bezig met iets totaal nieuws, hè? Hier, hè? Hiermee. Geweldig. Kidsparty. Erg leuk. Hoezo de kids dan? Ja, voor de kinderen is eigenlijk heel weinig te doen. En er was heel veel vraag naar leuke liedjes met interactieve liedjes erbij. Dansje en dergelijke. Ja, dat doen wij. Krijgen ze 3 kwartier tot een uur lang alleen maar feest voor de kids. Verboden voor de ouders. Mogen helemaal niks zeggen. Kids mogen helemaal uit hun dak gaan. Met ons op het podium. En dat is nog veel leuker natuurlijk. Kids zijn heel enthousiast. Heel onverwacht ook. Maar dat maakt het hartstikke leuk. Hij wordt een kind van, je ziet het hè. Kortom, veel optreden bij de kids. Ja, ik denk dat we toch wel het hele land ermee doorgaan met dit festijn. En ik zou zeggen, Nederland, we komen eraan. Een nieuwe single, zit dat er nog aan te komen? Ja, september, oktober. We zijn bezig. Dus Bas, nog even geduld jongen. Hij komt eraan. Kids of ouderen? Nou, ik vind het middagprogramma voor de kids wel heel erg leuk. Maar ik moet zeggen, zo'n deindend plein vind ik ook wel geweldig hoor. Ja, want vandaag zijn jullie een van de toppers hier in Emmen. Dat moet toch wel een kick geven? Ja, geweldig. Je hebt het gezien op de beelden waarschijnlijk. Emmen ging helemaal uit zijn dak vandaag. En wij ook. Dus daar doen we het allemaal voor hè.